Dat bad onder oren mij dit berjocht. Want vaker doneren verbetert vanzelf de bloedvarie. Erkennen donoren mij een protte ondervinding helpen om mensen naar de streek te loeken, dat ze twijfelen. De aantal matten dus omheeg. Al wie het joert bij de bloedbank bij het UMCG in Greens, drokken nog. Hoe lang bent u al donor? Ik ben begonnen in militaire dienst in de 80e jaren. En daarna ben ik plasmadonor geworden. En waarom bent u donor? Werd toen gevraagd. En ik werkte in een apotheek hier op het UMCG en daar zat de bloedbank bij in. Dus toen ben ik daar gewoon beginnen met bloed te doneren. Het was, even zien, volgens mij een aantal maanden geleden. En toen dacht ik van ja, weet je, ik kan het toch missen. En ik had op internet een advertentie ervan gezien of een oproep gezien. En toen dacht ik van ja, laat ik het maar gewoon doen. Nou, ik denk dat het voor heel veel wel is als ze er maar één keer in zitten, dat ze het een paar keer gedaan hebben. Dat ze dan denken van ja, het valt wel best wel mee die tijd. Maar goed, om die eerste stap te zetten, dan is het voor heel veel denk ik het probleem van ja, je moet er tijd voor vrijmaken. Troch de jaren hinnen wordt er wel heel iets minder bloed broekt in de zorg, omdat er minder nodig is. Maar alle donoren binnen welkom.